Het sjocht er wat nuver uit. De mist zomaar een stuk spoor. Justernacht is dat Ruud helle. Joert sjocht het er alle keer alweer hieloos uit. De nieuwe autotunnel maakt het deel uit van de Heerkom-Ljouwert. Het werk is bijzonder omdat er een heel soort mensen en ark op een lietshoekje laan aan het werk binnen. En dan moet je wel oppassen. Het risico is dat je ziet het hier, er staan een hoop kranen, er staan een hoop machines die aan het draaien zijn. Als je veel mensen lopend hebt zeg maar, op het werkterrein en je hebt kranen en machines, ja, dat gaat niet goed samen als je bij elkaar komt. Dus het risico is dat je op een gegeven moment mensen onder voertuigen komen of kranen elkaar raken. Nou, dat wil je voorkomen. De 2,2 miljoen kilo zware betonnen bak wordt vannacht de plakscoot. Dat doen wij aan de hand van vijzels. En je kunt dat zien als zijnde een autokrik, zeg maar. Hè. Als je de auto omhoog moet krikken omdat je lekker band hebt, dan druk je met de hand omhoog. Nou, dat gebeurt hier hetzelfde en een vijzel werkt horizontaal. Dus die werkt hydraulisch en die duwt op een gegeven moment met een bepaald vermogen, duwt hij de autotunnel naar voren. Stiekem hadden ze het al even bezocht. Hij is een halve meter ongeveer opgeschoven en precies volgens planning. En als alles klaar is, wordt dit de dik om bij Wietgaat of Wuddum te komen. En rieden je sa onder het spoor terug. Eind 2014 moet de hele Heerkom-Ljouwert klaar wezen. Maar het werk van dichtbij Rus Begin wel, die kan droeg staan.